2009. Ja, dat wordt gemerkelijk, joh. Neem een zwaar met de horeca. 20 man op de herrenzitsen. Echt niet? Ik kom met dat gebreuzel van die vrouw die op 8 februari in aanloesteren. Ik kom naar de herrenzitsen. En de zwijgelsuppers die hand ik jou waar een keur aan artiesten. Bonanza kunt, die sleette af met Remy Demi. Die ontzettende mooie vrouw nu. Die heette Too Blond. Dan had ze nog een samba band. Die heet Conchitas. Geweldig. Niet vergeten. Toch Tulpa Heineken weer. En die had ook immer zo'n leuke witse. En wat nog meer? Och ja, de Kämmerkätzchen en die Zimmerdiener. Zeg ik dat goed? Dat zijn Pruisen, maar dat kunt hartstikke goed. Want als die met die meisjes beginnen te gooien, dan verdwijnen die in het plafond. Ongelooflijk. Bij Rico's Intermezzo. De Trim Bourgogne. Ken alle nu aan. Café der Belvouwer. Oh ja, natuurlijk. Ook nog Café Candlelight. Had ook nog heel veel kaarten liggen. Nou, geloof ik tenminste. Weet je niet zeker. Het begint om 11 uur. En het eindigt zo tegen... Ja, geen idee, heren. Wanneer willen we dat het eindigt? Best dat we ernaast vallen van de alcohol. Maar dan zalen ze in ieder geval al op om 10 uur. De kaarten kosten 17,50. En ja, gaan er genumpers en verkriepers in. Dus ik zou zeggen, koop die kaarten even gewoon eens goed amuseren. Oh ja, aan het einde van de ganse krom, er is er nog Night Shift Drive-In Show. Die drieën dan nog het geweldige platen die er willen afrokken. Dus alle neunen daar, herrenzitting 8 februari. Schrijf het in de agenda. De herrenzitting van de Schwegelsupper 8 februari. Komen. Oh ja, we hebben nog voor eten gezorgd. En er zijn natuurlijk immer nog het rokers. We hebben ook een rookruimte vurig. En af en toe het pauze dat er even in kan zwammen. Dus geen zorg over wat ik hier zag net, over dat rookverbod. We kunnen gewoon roken in de rookruimte.